Kijk dat altijd naar. Och, die Hans nog niet been. Oeh, dat gaat blazen. Ja, gaan we wel. Och, staat schön op internet, op YouTube, dat vind ik leuk. Tjus, kom maar, dat is nu. Kom maar. De laatste foto maken is de batterij. Ik heb al lachen. Ik vind het YouTube. Ja. Laatste foto, dat is de batterij leeg. Ik ga dat controleren of dat erop staat. Ja, echt? Frank van Dun. Aan elkaar valt goed, hè? Frank? Ja. Frank van Dun. Nou, dat is genoeg. Hoezo,